Goeie. Goeiedag. Wat ben jou onderwaan? Mijn meisje doet u weer voor ik vaar hier helemaal netjes in ski. Dus en de eerste keer dan pakken we alles even met de hand eruit, want dan has je er net een voordeel van. Maar het is maar een putje. Nou, valt mij, we bent hè. Ja? Ja, dus het is ons vak. Dus wij zorgen daar net oors op. Oh, je bent een hovenier? Ja. Ja. En dat is mijn hulp. Die zit er verderop in de tuin. Oké. Dus dan helpt hem? Ja, wel gezellig. Een beetje stil, maar ik heb de koptelefoon voor. Ik heb een beetje muziek om me heen. Ja? Oh? Daarom heb ik een koptelefoon nog. Pak hem dus bij, want het is wel een cool ding, of net? Is. Een koptelefoontje, net dit antenne. En je kan alles ontvangen. En dan stiest dan ik wel eens wat te doen? Nee, dat niet. Dat niet. Wel meisje, jongen, maar Ja? ja, is. Af en toe even meisje, jongen, hè? Ja. Kerst even een stukje jongen dan? Nee, dat mag maar net. Nee. Wat vind je nou leuk aan het werk? Ja, de kist maar de handen doen. En dan hoeft net de hele tijd te zitten. Een beetje in de natuur zien en ja, vind ik wel heel wat. Beetje fluiten, een leuke verhaal. Ja, dat ik. Mooi waar komt er weer, mooie rokjes. Ja, is.